Samenvatting van de grote optocht Oetzittert op zondag 6 februari. Wat zit je? 3 dames, oftewel 3 meisjes op een zilveren fiets en daar gaat het om. Alles gaat veranderen in Zittert en dat kost veel geld. Oftewel goud en zilver. Zelfs het Zittisch oudwief wordt veranderd en kostbaar, dus ook in het zilver. Ja, je ziet de eigen sneeuwwitjes. Weer hebben we ons eigen sneeuwwitje in een kleine groep. De klaatsers, hey ho, dat zijn de 7 dwergen. Ook dit jaar weer duidelijk een gewis. Evel, we hebben geen slopend meidje meer in ons glazeren kist. Nu is het vastelovend in ons Zittisch en delen weer glaasjes, sneeuwwitjes uit en de lui langs de kantje. Rond het nu het stadswapen, daar is het over te doen. En dit oudwief wil geen vreemdvogel in het stadswapen. Ja, je ziet hier de Einzelganger. Ik heb een plekje in plaats van zijn drankje uit te dragen, het deze ober zichzelf achterover geslagen. Zit je hier op een bestelling te wachten, dan heb je pech, want hij heeft een plekje en hij is druk aan het slachten. Gemeens wist wie het koos, maar zo zijn ze bij ons begoos. In de middengrote wagen van de club de Snaken uit Broek Zittert. Met een grote knuppel sloegen ze erop los en boeden ze in een ganse grote klos. Ja, dat in die tijd zo gaat zo kunnen slagen, dat wordt de eerste Zittische vastelovenswagen. Ja, dan zijn we aangekomen bij de narren uit de Overhoven met een middengrote wagen. Kengeren zijn al lange tijd het dingste boven van hun kwebbel en plop. Veer zijn hun het dingste boven van de Zittische vastelovend. De narren voorop. Met deze wagen en groep van de narren uit de Overhoven zetten weer gans Zittert, letterlijk en figuurlijk, het dingste boven. Ja, en dan zijn we hier een koppeltje en die hebben het over vroeger. Lekker gezellig, koffie en thee leuteren. De Panhoesgroep, een kleine groep, bekend geworden van de Vusje in de Keutelenbeek, want die waren daar gezien. En natuurlijk komen de Vusje naar de stad om zowel te vussen of zich een voor te drinken. Ja, dan komen we bij de groep van de Kolleberg en bij een Zittert is geboren, dat geldt voor ons allen. Is gelijk aan een richtig kindje van de papegaai. Er zit zo meteen 2 papegaaien en die leggen een heel groot ei. En dan moet je maar eens inkijken wat daar allemaal te zien is. De nu vastelovensgeneratie. Al jaren trekt Kret Koningsmet en we kunnen er met aan. Wij kunnen ons redden. Geen beurt, het stadion van Fortuna is te koop. Voor de 28e keer loopt Mat van Horen met. Ik heb een pan af, maar ik heb ze wel allemaal op een rie. Het koppeltje, ene uit Pruisjes, ene uit Zittert. Weer zijn wij er daar. De Oosterburen komen weer eraan. We hebben letterlijk en figuurlijk een stuk in de vaan. Ze komen van de andere kant van de wereld.
van Ganswiet op bezoek in Zittert in onze schone vastelovstijd. Met een draak, tempel en hun tradities. De samurais in een oude conditie. Al meer dan 20 jaar trekt deze kleine groep met. In Zittert maken ze het wel eens veldtebondje. Het museum van Toon komt maar niet van de grond. We weten dat Zittert zich hiermee zwaar vergis. Want veel later ook zien wat je allemaal mis. En dan kreeg hij de buurt rondom de Grote Kerk, het Wild West in de politiek. Indiaanse Wild West taferelen in Zittert. Het bekvechten in de politiek leek wel op een dans van de Indianen rond de totempaal. De vredespiep is wie te zoeken. Hij wil het gezond verstand van ons opperhoofd zorgt ervoor dat Nemes de piel aan boord hoort te trekken. Hij amuseert zichzelf, daar heb ze hem door, met die lang naas in het gezicht. Snurkje afgeschoren, ja, deze eenzelganger ben ik voor de vastelovstijd geboren. Visje op Verel in de Keutelberg, tussen de Zwienswee en de Ophoor van de Meulen. Wat een sensatie, wat een nieuws. Wie is dat mogelijk? Wie kent zo het gebeuren? In de Keutelenberg in Zittert. Nou, dat is gans gezond, met gans klaar water. De televisie, de gezet, allemaal nieuwsgierig naar Zittert. Maar de grap, dat kwam veel later. Het eerste Zittische fietsregiment, ook wel bekend als de Zittische Jegers, brengt u in de tijd waar we op de fiets niet alleen muziek, maar ook met spas en lol de bekend vanaf veel. Blijf met wie waarvan fietsenteren de vaste lovers van Hoogveld. Ja, en ook met de vaste lovend hebben we het over de kermis, de Buursteenweg. Wat een schone wagen en wat het kost, och wat het kost. Het gaat allemaal over de kermis in Zittert. Als ik me kan opdommelen, dan doe ik het niet voddelen.
De bekende vereniging De Mander. De prijzen van alle wiel vliegen uit de pan. Zo ook de prijs van een glaasje beer en een bijzonder met de vastelovend. Als men een rondje wilt geven, sleep maar achterover van de prijs. Hij wil De Mander zijn dit jaar in een gouden bu. En geven iedereen daar naar de optocht eens komen kijken een rondje. De Prinsenbuurt en de buurt Engelenkampschoot en omgeving. In 2007 zal het nu het krankenhuis verdig zijn. Tenminste, als ze de gezet moest geloven. Een nieuwerwets krankenhuis. Hij wil weer zullen afwachten wat dat ons gaat brengen. Zijn er nog wel van die zo'n verpleestertjes die er geen spuit in een bad willen zetten? Of wordt dat gedaan door een robot? Want alles moet vlotter en billiger gebeuren. De kranke is niet meer als een nummer. En uit de Kolleberg, Stephanie Show. Zij gaat als prinses gevraagd aan de vorst of zij de prinses mag worden van prins Roger I. De buurt Rijksweg Noord, de toestand in het bedrijvenpark Fortuna is bijzonder explosief. Je weet de komst van de vuurwerkdepot, waar een knallend perspectief de toekomst is. Voetbal op een minveld of niet. Weer zien wie alles de log in gaat. Eerlijk gezegd, hopen we braaf en loopt dit met een sisser af. Een grote groep van een 64 man uit Rivianum. Een snelle wagen, roze zondag en roze kermis. Ja, dit zijn de lui die ook door een roze bril kijken. Zoals wie het spreekwoord zegt. Nou, het voorjaar mag dat wel. Iedereen is razend enthousiast. Daarom hebben we weer deze vastelovend ervoor gekozen. Roze in het roze. Ook het einde van de optocht is aanwezig en dat laten we weer zien met de schone praalwagen van prins Roger I. Vastelovend is een spel, wie een stel kaarten en een dobbelsteen. De prinsengarde hield daarbij letterlijk en figuurlijk de wacht. 1 voor 1. Prins Roger, een Zittische jong, een richtige Zittische snaak met richtig Zittisch bloed. Smet appelsine naar zijn mekkeltjes en snaken en denk, het komt goed. Vastelovend samen.